zijn kaartenmakers. Dus we zaten in Zweden voor een project. Jullie zijn kaartenmakers? Ja, en we zijn nu 4 dagen terug. Dus de tuin is sinds de zomer niet meer gemaaid. Maar kaarten zoals in landkaarten? Ja, kom binnen, de kachels zitten. Oh, lekker. Oh, jongens. Oké. Oh. Ik weet niet of we met de... Het is even passen en Het is even passen en meten, altijd in een berghut. Hè? Dus we hebben 2 plekken. Dit is onze berghut halverwege. Dus hier kun je iets komen drinken, kun je iets komen eten. Ons cafeetje is onze collectie aan gedoneerde... Serieus? Je kunt hier een... Ja, zeker. We zijn niet altijd open, alleen als we er zelf zijn en wanneer de huttenwaard hier de zin heeft om te kopen. Huttenwaard? Ja, Oh, dus je moet altijd titel. goed checken of we open zijn of even bellen. Dat is bij een berghut ook, hè. Je weet het ook nooit helemaal precies. Is er een bel? Nou, je hebt ze net gehoord. Hè. Ja, maar als de poort dicht is... Nee, je moet een beetje lef hebben om binnen te komen. Okay. En dus iedereen is welkom, maar dat betekent niet dat het meteen voor iedereen is. Als we open zijn, staat de poort ook gewoon open. Ja, dus zeker. we maken het wel makkelijk. Ja. En hiernaast, daar kunnen we straks wel even gaan, is ons atelier, ons instituut voor cartopologie. En cartopologie is een combinatie van cartografie, dus kaarten maken, en antropologie. Antropologie is de leer van de mensen. En wij proberen kaarten te maken door juist die menselijkheid eraan toe te voegen. Dat is niet alleen over straten, over fysieke dingen, maar hoe is het nou om ergens te wonen, om ergens te leven? Dat proberen wij in kaart te brengen. En dat doen we niet alleen, dat doen we samen met andere mensen en ook met bezoekers. Dus we zijn hele sociale kaartenmakers, zo kan je het een beetje Sociale kaartenmakers? Ja. Goeie samenvatting. Kunnen we dat dan ook zien, hoe jullie dat doen? Of nou, is ik kan wel even de kaart uithalen. Hiernaast zijn we bezig met de inrichting voor onze tentoonstelling en de filmavonden van het Touch Mountain Film Festival. Want dat vindt natuurlijk ook hier plaats. Ja. Maar ik kan wel even een kaart uithalen die we hebben gemaakt. Ze hebben gewoon een cafeetje. Hoe leuk is dit? Ja, we zijn november, december zijn we ieder weekend open. Dus dan staat de poort open, een brandkachel en dan is het ontbijt, lunch, koffietje, chocomel. Warme chocomel? Warm, uiteraard. Ja? Als je halverwege bent en je vingers vriezen eraf. Ja, maar we hebben bijvoorbeeld geen alcohol. Dat hoort niet in een berghut. Je moet altijd wel alert blijven voor je omgeving. Ja. En alles is vegan. Voordat je het weet heb je zo'n kruis boven op de berg wat aan jou gewijd is. Precies. Hè? Ja, precies. nee. Dat moeten we niet hebben. Ga zitten als je wil. Dus dit is een voorbeeld van een sociale kaart. Ja, sociale landkaart. Dat is eentje die we zelf gemaakt hebben. We zijn, zoals Remy zei, 4 dagen terug uit Stockholm. En deze kaart hebben we in Stockholm gemaakt. Even goed kijken. Dus dit is het meest recente werk van jullie? Dit is het meest recente werk van ons. Ja, en we hadden hier een paar exemplaren van. Ze zijn allemaal verkocht in Stockholm. Dus het is de enige die nu in Nederland zich bevindt. Ja, ze ligt, ik weet niet hoe ik ze moet leggen, maar ik zal ze voor jou leggen. Voor jou andersom, Bas was het. Ja, dus dit is een kaart die gebaseerd is op gesprekken die we hebben gevoerd met mensen uit Stockholm, met onderzoekers, maar ook gewoon met onze buren, met andere kaartenmakers. En het gaat over grondwinning, mining of het mijnen naar bijzondere stenen die in ieder van onze telefoon zit bijvoorbeeld. Maar ook bijvoorbeeld in windmolens zit, die heel belangrijk zijn voor de transitie naar een groene wereld. Maar die daarmee ook heel veel teweeg brengen in de natuur. Ook, kijk maar naar de bruinkoolmijn. We kijken daarnaar, dat is 15 kilometer breed. Ik denk dat het de diepste put is in Europa en de hoogste artificiële berg in Europa. Ik weet het niet precies. Ik dacht bij mezelf de laatste keer dat ik daar langs reed over de snelweg. Ik dacht, de Duitsers zijn bezig om
hiervan de lelijkste plek op aarde te maken. Ja, en terzelfde tijd als je... Want er staan ook nog 10.000 windturbines, staan er ook nog, hè? Ja. Ja, en dorpen moeten ervoor verhuizen, hele oude bossen moeten ervoor verhuizen, zodanig dat wij maar overal kunnen appen en bellen en met onze groene wagen kunnen rondrijden. Maar jullie zouden dat op een landkaart zetten dus. Als jullie een landkaart zouden maken, dan zou dat hele bruinkool gebeuren, dat zou uitgelekt worden. Afhankelijk van, ja precies. Kijk, Vanuit antropologisch... We hebben bijvoorbeeld ooit een keer een kaart gemaakt die onder andere over de bruinkoolmijn gaat. Maar wat bijvoorbeeld heel leuk is, die groeves daar bij Hambach, die zitten niet echt in het collectief geheugen van de mensen daaromheen. Als je daar gesprek aanknoopt, gaat het heel weinig over die mijn. Terwijl als je bijvoorbeeld kijkt naar de mergel in Maastricht, de mergelwinning van de Ensi. Oh, daar hebben we hem. Ja, daar hebben we hem, ja. Maar die bruinkoolgroef, dat is niet het enige wat hier in de regio is opgegraven. Je hebt de Observant in Maastricht, is ook een artificiële berg eigenlijk. De Ensi-groeve is ook een groeve, maar we kijken daar nu naar alsof dat een waanzinnig natuurgebied is, wat het ook is. Hè. Hetzelfde geldt voor de oude zinkmijnen en voormalig Morisnet, of voormalig neutraal Morisnet, het viaduct. Het viaduct, dat zijn allemaal... Maar ook de aparte, de bijzondere geschiedenis die Morisnet heeft. Zeker, hè? ja. Dus zo'n mijning brengt heel veel ellende met zich mee, daar moeten we goed over nadenken. Maar het brengt ook heel veel cultuur met zich mee. Kijk maar naar de mijnen in Parkstad, hele volksverhuizingen bijna. En waar we nog steeds de gevolgen van dragen, zowel positief als negatief. En dat is juist ook heel interessant om in kaart te brengen. Wie is er dol op jullie kaarten? Wat zijn jullie afnemers? Wie zijn jullie iedereen afnemers? die naar onze kaarten kijkt, is er uiteindelijk dol op. Maar u ook. Ja. Onze afnemers zijn voor deze kaart hebben we gemaakt voor een organisatie die heet het Drielandenpark. Dat is een organisatie die een soort van VZ2 of een stichting die zegt, nou ja, landschap stopt niet aan de grenzen, we moeten daar anders over nadenken. Dus daar hebben we deze voor gemaakt. Deze maakt deel uit van een groot Europees project, een Creative Europe project, waarbij wij partner zijn. Dat project heet Turning the Tide. En dat gaat over hoe we als mensen omgaan met klimaatverandering. Dus niet zeggen het wordt 2 graden warmer of overstromingen komen veel meer. Maar wat gebeurt er nou? En zo zijn we op 4 verschillende plekken in Europa. In Griekenland, in Zweden, in Polen en in Oostenrijk en Wenen. Hebben we 6 weken gewoond. Om daar als inwoner proberen te ervaren... Hoe is dat nou eigenlijk? Hoe voelen we hier de klimaatverandering? Ik kan je vertellen, in Griekenland heb je het gevoel, het is 12:05. De paniek is echt voelbaar. Samen met het vertrouwen in de overheid is ook een dingetje daar. Dat je bijvoorbeeld gaat snorkelen in zee en helemaal niets van leven meer tegenkomt. Bijvoorbeeld, maar we hebben bijvoorbeeld heel veel bosbranden gezien. Het resultaat van bos. En heel veel droogte. Stompjes, zwart geblakerde boompjes. En daar komt er her en der al een beetje groen uit. Maar daar zijn volledige eilanden, het eiland Evia bijvoorbeeld. Alle oorspronkelijke werkgelegenheid die er was. Met bijhouderijen bijvoorbeeld. Maar ook heel veel resin, hoe heet het in het Nederlands? Het aftappen van hars uit bomen. Oh ja. Al die beroepsgroepen zijn eigenlijk allemaal verdwenen, omdat die allemaal afhankelijk waren van het bos en dat het bos gewoon weg is. Ja. En heel veel van die beroepen, dat is nooit uitgeschreven, dat is van generatie op generatie is dat doorgegeven. En dat stopt nu, zeg maar, door... Dus dat is wat je bijvoorbeeld dan in Griekenland tegenkomt. In Zweden heb je... We hebben het voor elkaar. We hebben de rare metalen waarmee we onze... Rare earth metals. Ja, hoe heten ze? Zeldzame metalen. Lithium en al dat soort dingen. Ja, die mineralen waarmee we onze duurzame transitie kunnen maken. Het land stijgt daar een beetje. Dat is heel gek. Dat stijgt nog steeds tussen de 5 en 8 millimeter per jaar
omdat het nog steeds aan het recoveren is, zeg maar, aan het herstellen is van de glaciers, van de gletsjers die erop liggen. Ja, het was een Engels project, dus die woorden als zitten wel in het globetrotter moet je af en toe denken... Ja, sorry, ik kan me inbeelden dat het zeer arrogant overkomt, dat is zeker niet te Nee hoor, helemaal niet. Dus ze hebben nog helemaal geen of de urgentie wordt daar... Urgentie van klimaatverandering voelden wij op geen enkele manier in Zweden. Ja. Inderdaad, omdat ze zijn safe, we hebben alles op orde. En dan gaat het bijvoorbeeld in Polen, waar ze ook heel veel bezig zijn met klimaatverandering en dergelijke. Waar ze de oerbossen hebben. Waar ze de oerbossen hebben, maar dan gaat het niet bijvoorbeeld de transitie van gas naar windmolens bijvoorbeeld, is niet om groener te worden, maar is om onafhankelijk te worden van Rusland. Omdat je daar de dreiging van Rusland... Dus dat is een heel andere startpunt, zeg motieven. Maar. En motieven om juist die transitie te maken. En dat allemaal binnen Europa speelt en wij daar mogen deel van uitmaken, ja, dat vinden wij fantastisch. Lijkt me een enorm spannend leven. Leuk, spannend. Maar word je er niet af en toe ook een beetje verdrietig van? Als je ziet, bijvoorbeeld Griekenland, eiland, Evia, wat jij zei. Dat... Maar je komt alleen maar leuke mensen tegen. Kijk nou toch, er loopt een... Niet bewegen, Remy. Er loopt een lieve heersbeestje over je, over je kraag. We hebben af en toe een lieve heersbeestjesplaagje boven. Ah, kijk. Die voelt zich daar thuis. Ja.